Marius Ola. Vandaag is oktober de 29e. We zijn allemaal aan weg naar Schtrucklaunt. We zijn al lang niet geweest. Nu allemaal voor een checken. Dat laat je niet meer zich rein zitten samen daar, maar dat vangt niet aan te sneeuwen. Und dann wird von der alles schon anreiten. Ja, nu zijn we meest krijgt wat door. Dat is hier Schtrucklaunt, Manitoba. Ja, meest krijgt wat boven hier am Boy. Ja, wir zijn zomaar nog gewoon streek, aber dat wordt ik zeggen. 2 weken terug had je weer een grote sneeuwstorm, over 2 zo sneeuw. Dat is nu, te zeggen is alle verderf, ja. En ja, hier is ons uitweg. En dan had je merken en dan zijn we thuis. Kijk hier zo. Daar zijn we. Nu zijn we thuis. Oké, nu hebben we haakje opgemerkt. En ja, dat laat hier nu niet zo smak als de zomer over. Dat zit er weer nog smak. We waren van 4 merken en dan waar we. Dat zat lijkt zeer loten schijngen van jou. Ja, kijk daar, nu zijn we thuis. Rancho Buena Vista, Schtrucklaunt, Manitoba. Wel hallo, nu zijn we hier bij Schtrucklaunt, nu hebben we den hier am gaan. Nu vangt het hier zeer warm te worden. Wie hier kan weer buiten 3 graden koud. En hier binnen hebben we dat nu al wat meest krijgt wat 20 geworden. Ja, die oven, die scheur dat is zeer fijne arbeid. Zeer fijn warmte hier. Nu wordt bollen van eten te merken. Oké, het is gezien kan dat is van der koud. Dat is 3, 4 graden in 0. Dat vangt aan te sneeuwen. En dat wordt wel alles zeer wet zijn. Maar daar willen we hier uitmerken, een beetje wat Kneakis rekenen, zum Subkehren. Oké, hier hebben we onze Rührkummer. Ik heb deze grote ketel hier nu opgestart. Ja, en hier zo. Oh, dat laatste dat rekent al. We waren niet goed ophouden, dat het niet zo zeer rekent. En hier heb ik 4 gemerkt. Nu wordt dat eken, hier hebben we dat eken halt uitgemerkt, zum vlees rekenen. En door zo, ik word nu de deur tom naar de tartelijn gaat en daar wel we wat kan wezen wat ik rekenen wil. Oké, hier hebben we al dat rapspeer en dan hebben we nog alle soorten grote Kneakis. Mijn schwerwaren, ja, de kinderen die veewerk schweinslachten. En die willen dat rapspeer en de Kneakis niks. Wat we worden doen is, we worden dat rekenen. En dan waar we dat am vriezer nemen en dan de winter wanneer het zo jammerlijk koud is, dan merken we een zomerbars oder jal meer zup oder groene schobelzup. Yes, dat jaft bloos, gruwelijk sehr schöne zup. Ja, eens wil zeggen, maar du, dat heb je niet wat bouderen, naar een brokje kwaai. Maar ik weet één ding zeggen, want je wil op eerm schöne zup gaan, dan kijkt man zo'n Kneakis af. Schmeckt bloos op, schäßlich schön. Ja, nu wil ik eruit merken en dan wou we de eruit opleiden op een parie en dan wou we rekenen van een paar stunden en dan gaan we ze opkijken. Ik leer er wat zeer fijn doen. En ja, bij ons komt de kuhn nog even deel. Die willen ook nog schwimmen bevreten. Ik had een beetje karren huisgezet. En door zijn hier de kuhn wat daar zich niet nog schwimmen worden valt. Karren eten. Ik had het dan met karren huisgezet. Komen ze nog schwimmen bevreten. Nou ja, hij had het al eerst niet. Oké, nu dat we dan leren doen nu ons Rührkummer heet worden, dan word je met veel voor hem jagen. Hier heb ik een beetje karren met alle soorten fijne geschrouderd wijn en hoe en zo is wat tegenonder. Dan doe ik een grote val oude schweinsmalt. Wat ik dan doe is, dan neem ik dat schweinsmalt en dan gooi ik dat hier neer. En dan doe ik dat eerst snijden. Oeh, dus nog meest een beetje broodvat maken. Maar dat is alles oude, wat een beetje faust en oud is. En dan doe ik dat eerst snijden. En dan, wat eerst fijn dik is, dan doe ik dat buiten hazaten. Want het de winter wordt je dat hier niet versmelten. En dan die veel, die gleich nog gruwelijk zijn. Dat is veel billiger als gekocht. Oké, nu heb ik dat smalt gemaakt. En dan doe ik dat
Eerst een beetje nog amareren, dan leg ik er nog nur dichtkneden. Dat het alle fijn eigen op is. En dan zal ik dat eruit, waar het onder 0 is. Dan wordt het fijn dik en dan pikken de vegel eruit. Ik wil niet weten wat het is vorig is. Maar dat rijdt niet veel. En gruwelijk zijn veel. En je kan dat is, je dollar gleich niet dat het smalt. Besonders dat smalt, want het houdt warm. Oké, ik wil niet weten wat het laat, want ik heb alle dichtgekneed. Maar ja, dat is heel veel bilder als een stoer. Veel voor de kijken voor de winter. Oké, nu heb ik er alles uitgemaakt uitgereed met dat je smaltende zwien smalt. En nu wordt het buiten gewoon opstalen en dan kan die veel de vreten gaan. Ik wil niet dat weten wat het is vorig is. Dan gaan die veeltjes door. Nu heb ik dat getreden door met het zwiensmalt uitgereed. Heb ik het door aan den poel gebracht. Ik heb hier zo'n schmakkend dakje gemerkt dat het er niet alle ingesniet. En dan heb ik door zo'n beetje zo'n humpel gemerkt met veel voeder uitgereed met zwiensmalt. Dan hokken ze door een pekken. Dan kan je er weer nog mal bij zetten en bezorgen dat we de veeltjes door pekken doen. Dat gaat zeer schijn. De veeltjes liggen dat zeer. Ja, en dat is wat we hier de winter eenmaal doen. Bij een ferm oven zetten en kijken waar de veeltjes te eten. Ja, en dat is zeer billig en smaakt de veeltjes zeer schijn. Oké, we hebben het hier aan 220 graden. Daar hebben we nu al ons Kneakis en räkjrin in. En nu willen we ons dat laten räkjrin van een paar stunden. En daar willen we dat rijden te de winter zum opkijken. Ja, bloos dem als ze schijnen op. Maar ja, nu krijg ik later alle tijd met rood. Maar wacht, bij een paar stunden dan wordt het zo fijn roodbruin gerekend zijn. Wat zeer schijn smaken en zeer smakelijk. Daar wil ik je dat laten wezen. Dankzij. Beautiful, zeer fijn. Nu hebben we onze Kneakis alle gerekend 3 stunden. Nu kunnen we die laten aufteilen en dan worden we die aan de lucht naar de vriezer en dan zo uit om zomerbarsch en groene schobbels op en jalmes opkijken. Zeer fijn uitgekomen. Ja, nu ben je Rodrigo nog zo fijn. Nu ben je zeer fijn. Oké, bloos wunderschön. Nu laat het koud worden in de winter, dan worden we opkijken. Marius, nu hebben we onze Kneakis alle fijn gerekend. Schweinskneakis. Nu worden we hem vriezer nemen en dan laat het koud worden hier in de winter, dan worden we opkijken. Dit jaar bloos wunderschön is op. Zomerbarsch, jalmes op, groene schobbels op en hoe immer je rekent de Kneakis smaak maken, je rekent het vlees. Maar nou ja, zeer dankzij. Ik leid het woord koud aan.